Op dit soort dagen dan krijg je zuiver zin in de simmer. Nou ja, simmer is het nog net. Het is nog maar maart. Maar het wie het wel vol op maaitijd. Dat zal de komende dagen oors worden. We krijgen oorwaartype. Het wordt op een nij kouder. Joen en vannacht. Er komt stadig gewoon meer bewolking. Ik nog wel opklarings. Kom op een mistbank. 3 of 4 graden. En een net al te sterke wind. Nog altijd een zwak of matig. Uit het noordwesten en het noorden bij. En dan morgen. Dan hebben we het over misschien in de maand nog een beetje zinnen, maar verder is het toch meest bewolkt, dus ik ga de zinnen ik net intekenen. De temperaturen 9 tot 12 graden, de hegere temperaturen in het oosten en het zuidoosten. En dan de wind, noord-noordwest, zwak of matig, krijgt 2 en 3. In de joentijd, in de nacht, is er kans op een beetje rein. En dan zetten we terug naar het weekend en dus het vooruitzicht. Sneeuw, een droge dag, temperatuur zo'n graden, koud genoeg zou je zeggen. Ja, die winterjas mij wel aan, want er komt ik nog een matige en vrij krachtige noordoostenwind te staan op noord. En verder in de nacht min 3, min 4 graden gemiddeld, zowel ze plakken min 4 werken en wat matige frost is. Op sneeuw, man, je blijft het droog, maar meer en meer zinnen. Op sneeuw een temperatuur om bij de 8 graden, in de nacht min 1. Manje 8 graden, in de nacht 0. En ik denk dat we begin april oorstappen op een wisselvallig en wie het waartype. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.